Maar Amsterdam, Flevoland en het noorden van Greensloon is Noord-Friesland de regio dat hier dus financiële problemen heeft. Maar 70% is het noorden van de provincie het risico op hierachterstand groter als in andere parten, al speelt het probleem ook in Zuidwest-Friesland en in het Zuidesten. Bij woningcorporatie Thuiswonen in Dokkum binnen er hield iets meer bewoners maar in hierachter. Ja, wij merken dus dat hier een wat moeilijker binnenkomen. Het is toch iets van dat het wat trager komt. Aan de andere kant, het rent net uit de klauw, om het maar zo te zeggen. Maar er is gewoon meer moeite. Je merkt dus dat de mensen het moeilijker hebben. En zo'n tijd is dat natuurlijk echt logisch. Nevens van der Veen komt dat benamend door de crisis van de Aroniëren. Hij denkt dat er hier net al te volle meer omheen kan. Al hebben ze er zelfs ook wat waar 4% bij opdienen. Het komt eigenlijk vanuit de regering van, nou ja, dan maar een verhelling op de jimhierders. Wat in principe dus net de meest rijke mensen zijn, want daar zitten ze net in hierwenten. Van de 6000 hierders van Thuiswonen hebben 60 echt hierachter staan. Dat valt dus nog wel aan, maar daarom moeten er nou maatregels komen. Al scheelt het maar een paar tientjes in de maanden. Ik ben heel druk dwaalde om de huizen op een pijl te krijgen dat het meer isoleren. En dat betekent dat de windlast naar beneden gaan. Alleen, ja, we kunnen net alles tegelijk aanpakken. Van der Veen vindt dat de corporaties en de politiek de komende jaren heel voorzichtig wezen moeten met nieuwe hierverhegings.